Van harte welkom. Leuk dat je weer luistert naar de Foundation for Life podcast. We gaan weer verder met de serie over eindtijd en we zijn bezig met het doornemen van Mattheüs 24. En ik wil beginnen met het lezen vanaf vers 15 tot vers 22 uit dit hoofdstuk. Daar staat: Wanneer u dan de gruwel van de verwoesting, waarover gesproken is door de profeet Daniel, zult zien staan op de heilige plaats, laat hij die het leest daarop letten. Laten zij dan die in Judea zijn, vluchten naar de bergen. Wie op het dak is, moet niet naar beneden gaan om iets uit zijn huis te halen. En wie op de akker is, moet niet terugkeren naar wat hij achterliet om zijn kleren te halen. Maar wee de zwangeren en de zogenden in die dagen. En bid dat uw vlucht niet plaats zal vinden in de winter, en ook niet op de Sabbat. Want dan zal een grote verdrukking zijn, zoals er niet geweest is vanaf het begin van de wereld tot nu toe. En zoals er ook nooit meer zijn zal. En als die dagen niet ingekort werden, zou er geen vlees behouden worden, maar ter wille van de uitverkorenen zullen die dagen ingekort worden. Even tot hier. Mattheüs begint hier met een term genaamd de gruwel van de verwoesting. En hij refereert dan naar de profeet Daniel. En als we het boek Daniel bestuderen, dan zien we dat in Daniel 9, 11 en 12 hij spreekt over een verwoester die zal komen en die het offeren voor een periode, een halve week, dat is 3,5 jaar, zal stoppen. Een verwoestende gruwel zal het heiligdom ontheiligen. Dat is wat Daniel profeteert. Nou, alle toehoorders die luisteren naar Jezus, die weten waar dit over gaat. En die weten ook dat de vervulling van deze profetie al heeft plaatsgevonden in 168 voor Christus. Antiochus Epiphanes, de koning van Syrië, nam toen in december bezit van de tempel. En hij installeerde daar een afgodsbeeld van Zeus. En offerde een varken op het altaar in de tempel. Een gruwelijke ontheiliging. En Jezus spreekt hierover als verwijzing van wat er staat te gebeuren. Want toen de stad belegerd werd door de Romeinen en generaal Titus in augustus van het jaar 70 de stad Jeruzalem binnendrong, toen ging hij ook de tempel in. Zelfs achter het gordijn in het heilige der heiligen. En in de tempel plantte hij dit keer geen afgodsbeeld van Zeus, maar het Romeinse schild met daarop een arend. En velen zien dit als de vervulling van wat we kunnen lezen in vers 28. Daar staat: want waar het dode lichaam is, daar zullen de gieren zich verzamelen. Het systeem van offeren. De tempel als centrale plek waar alles om draait. Dat is tot een einde gekomen. Het is dood en daar zullen de gieren zich verzamelen. In het Engels staat er: the eagles will gather. En de eagle, de arend, was het symbool dat stond op het schild en op de vlaggen van de Romeinen. Een interessante parallel. Lucas schrijft in zijn evangelie aan de heidenen en hij omschrijft wat in dit geval de gruwel van de verwoesting inhoudt. Hij geeft er wat meer woorden aan. Vorige keer was het Syrië en Epiphanes en Lucas zegt dit over wat er staat te gebeuren. Hij zegt: wanneer u zult zien dat Jeruzalem door legers omringd wordt, weet dan dat zijn verwoesting nabij is. Laten dan wie in Judea zijn, vluchten naar de bergen, en wie in het midden van Jeruzalem zijn, daaruit wegtrekken, en wie op de velden zijn, er niet meer ingaan. Hij zegt dus: als er een leger rondom Jeruzalem is, dan is het gruwel van de verwoesting daar. Waar gaat het gebeuren? In Jeruzalem. Wat moet je doen?
vluchten naar de bergen in Judea. Dit is best specifiek en heel lokaal. Het gaat over iets waar zij mee te maken zullen krijgen. Dit heeft plaatsgevonden in ons verleden. Er wordt een stevige aanmoediging gegeven om niet te aarzelen. Niet even teruggaan om je koffers te pakken. Als je de legers ziet komen, wegwezen, vlucht de stad uit. Waarom is dat? Als een stad belegerd werd, dan was het eerste wat er gebeurde, is dat de poorten van de stad gesloten werden. De stad werd op die manier een soort onneembare vesting. Dat is heel goed als verdedigingsmechanisme, maar het is rampzalig als je de stad uit wilt. Dat kon namelijk ook niet meer. Zodra de poorten dicht waren, kon er niemand meer in. Wat fijn is met vijandige legers rondom de stad, maar er kon ook niemand meer uit. En daarom de aanmoediging: niet aarzelen, niet terug naar huis gaan, vlucht direct de stad uit. Vanuit de geschiedenis over de belegering van Jeruzalem weten we dat de Romeinse legers in het begin zich nog kort eventjes terug hebben getrokken. En dit gaf de mogelijkheid voor de christenen die nog niet de stad uit waren gekomen om alsnog te vluchten naar de bergen, wat ook massaal gebeurd is. Daarna, toen de belegering opnieuw verder ging, was er geen ontkomen meer aan. Als je op dat moment nog in de stad was, dan kwam je er niet meer uit. En maakte je alle ellende mee die eraan zat te komen. Hongersnood, epidemie, de belegering, de moordpartij van de Romeinen, het in brand steken van de tempel. Een verschrikkelijke gebeurtenis in de geschiedenis. We lazen in vers 19: maar wee de zwangeren en de zogenden in die dagen, en bid dat uw vlucht niet zal plaatsvinden in de winter en ook niet op een sabbat. Dat klinkt logisch in de context die ik zojuist heb geschetst. Je moet er namelijk niet aan denken dat je zwanger bent of dat je een babytje hebt die je moet voeden als deze dingen gebeuren en je de stad uit moet vluchten. Misschien heeft Paulus dit wel in gedachten gehad als hij trouwen min of meer ontmoedigt. Hij heeft het dan in de brief aan de Korintiërs over de aanstaande nood en dat de tijd nog beperkt is. Het zou heel goed kunnen dat Paulus doelt op deze gebeurtenissen. Verder staat er: bid dat het niet in de winter gebeurt. En dat spreekt voor zichzelf, denk ik. Hals over de kop vluchten lijkt me geen pretje, maar al helemaal niet als dit in winterse omstandigheden plaatsvindt. Bid dat het niet op de Sabbat gebeurt. Waarom niet op de Sabbat, vraag je misschien af. Nou, op de eerste plaats is het zo dat je niet zo ver mocht lopen op de Sabbat. Dat was een wet. Dus dat kon problemen opleveren. Maar een groter probleem is wat we kunnen lezen in Nehemia 14. Op de Sabbat waren namelijk de poorten van de stad gesloten. Dit gebruik werd ingesteld door de Joodse leider Nehemia na de terugkeer uit de Babylonische ballingschap. Hij merkte dat handelaars en kooplieden op de Sabbat de stad binnenkwamen om goederen te verkopen, wat een overtreding was van het Sabbatsgebod. En om de heiligheid van de rustdag te waarborgen, gaf Nehemia het bevel om de stadspoorten te sluiten zodra het vrijdagavond donker begon te worden en ze pas na de Sabbat weer te openen. Hij plaatste zelfs wachters bij de poorten om ervoor te zorgen dat er geen handelswaar de stad ingebracht werd op de Sabbatdag. De stad uitvluchten op Sabbat was dus een serieus probleem. Sterker nog, waarschijnlijk was het onmogelijk om de stad uit te komen. Bid dat je niet zwanger bent of een baby moet voeden. Bid dat het niet op de Sabbat gebeurt. Het was lokaal en het was tijdgebonden. Het zijn dingen die te maken hadden met het leven in die tijd. En het zijn geen instructies of waarschuwingen voor ons in het Westen die ruim 2000 jaar later leven nadat Jezus dit heeft gezegd. Hij zei dit niet tegen ons, maar hij zei het tegen een groep mensen die daar leefden in die tijd.
Ik laat het hier even bij voor nu. Volgende keer gaan we verder en dan pakken we het verder op vanaf vers 23. Bedankt voor het luisteren, geniet van je dag en tot de volgende keer. Je luisterde naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. Via onze website zijn er verschillende mogelijkheden om toegang te krijgen tot meer onderwijs. Zoals onze e-courses, de verschillende boeken die we hebben uitgegeven. En via ons YouTube kanaal zijn al onze conferenties terug te kijken. Als je ons wilt ondersteunen, dan kan dit door deze podcast te delen of te liken. Of door middel van een gift via onze website www.foundationforlife.nl.